Lieve prins, wat een vreselijke brief heb je me geschreven. Het is een gruwelijke gedachte dat er in die voorbije 100 jaar zoveel dappere prinsen voor mij zijn gestorven. Dat wist ik niet en het bedroeft me buitengewoon. Maar wat me minstens evenzeer raakt, zijn de beschamende woorden die jij in je brief gebruikt. Je noemt me schepsel, schatje, slaapster, alsof je nooit hebt geleerd om ridderlijk en galant te zijn.